Ja, ik kan hier heel erg boos om worden. Gisteravond drukt de brandweer uit om iemand te reanimeren. Als ze aankomen hier aan de Wadestein in de wijk Veldhuizen, rennen de brandweermannen snel deze flat in om te reanimeren, nog voordat de ambulance er is. Terwijl ze binnen vechten voor een mensenleven, rooft een groepje tieners dit soort dure zaklampen uit de brandweerauto. De brandweer is boos. Dit soort middelen dienen de algemene veiligheid, zowel voor de burgers als van het personeel, dienen beschikbaar te zijn. En daar moet gewoon iedereen van afblijven. Burgemeester Van der Knaap laat weten dat de daders een onverantwoord risico hebben genomen. Omdat de zaklampen soms nodig zijn bij het redden van mensen. Bijvoorbeeld uit een brandend huis. Brandweer Nederland, die voor de belangen van de brandweerlieden opkomt, vindt de diefstal te gek voor woorden. Ook buurtbewoners vinden de diefstal ronduit laf. Ik vond het wel heel schandalig eigenlijk dat zoiets gebeurt. Ja, ik vind het natuurlijk heel schandalig. En dat de mensen zoals hier op de parkeerplaatsen ook zomaar de spiegels eraf rammen en de lampen kapot slaan en mensen beroven en winkels aanvallen. U denkt dat het een breder probleem is, dat de mentaliteit niet deugt? De mentaliteit die deugt tegenwoordig helemaal niet. Ik vind dus dat ze het een beetje onbeheerd dan laten staan. Ik vind dat ze de deur op slot moeten doen. Ja, zeker weten. Ja. Maar dat kan helemaal niet, zegt de brandweer. Om er eerst een luik of een deur open te moeten gaan doen met een sleuteltje, dat gaat niet werken. De snelheid is geboden. Dus ja, een brandweerauto kan per definitie niet op slot. De politie is nog altijd op zoek naar de daders. Oh,